Nou hebben wij hier voor, weet ik hoeveel euro, zo'n messen in een huis. En er is net één bij die ik met een beetje snijden wil. Nou, wij gaan om eens een dag naar Amsterdam. Hier hebben wij een goed vleesmes. Ja, bij de Bijkorf. En neem voor mij zo'n dwaske sigaren mee. Van die dure zaak, hoe heet het ook alweer? Vlak naast de Bijenkorf. Nee, je wist, en dan ons aan Elwieseling vragen, waar kunnen wij het jure sigaren kopen? En verder het wist een best in een drugshol te laten komen om kool. Stel je toch niet zo aan, Beentje. Jongens, het wordt net een hele dag winkel in wat we doen, hè? Nee, het wordt een culturele dag. Rembrandt, Van Gogh. Ach, en ik al dat stedelijk nou zakrankjes. Van moderne kunst, maar is het in grens wezen. Haha. Ik las laatst een advertentie dat ze modellen zochten voor de kunst. Ja. Ja, kunst is een rond begrip. Nou, Zou je willen informeren bij het museum? Wat foto's meenemen? waarom kiest je net mij? Ik pas wel op Cynthia. Nou, Omke, is dat niet een beetje gek? Do worst net naar Amsterdam toe, omdat het zo gevaarlijk is. Maar best wel ree om die vrouw en die squang te gaan te liggen. Belachelijk. Je naar de kroeg. Goeie. Was is vaker gek van mij. Men zeggen denk ik wel van vieren. En ik moest even bij die waai. Het rint als het rint en ik al rint het uit de hand. Hadden na je leefde blauwe vrij. Gary? Ja? Hier. Ze moeten in feite bij alle Australische afstammelingen van de criminelen. Kijk als Amsterdammers. Sodom en Gomorra. Wat dus even krachter, zo net bent. Ja, jongen, dat vakt maar toch, jongen. Een haartje naar zijn vaartje, tel uit je wenst. Hè? Dus man, wat zei dat door Amsterdam? Proost. Trouwens, mijn kwastzuske gaat nicht, hè? Ja, je weet wel, net uit Amsterdam. Die is les niet naar huis, onvallen door 12 drugsverslaven. Ze gaan vastbonen op een stoel en vernederend op het bot. Nou, ik zal je hem de details besparen. Iemand komt hier op de ze had 2000 euro mijn naam. Maar vat ze voortgang, gaan ze eerst even te pissen west. In een eigen huis? Ja, wees. Kleerlijk achter die. Nou ja, hoor, je heeft er niet in, hè? Het algemene traject. Maar jou die je donder vanzelfs, hè? Ze komt er neer weer bovenop. En daar doet je een slachtofferhulp wat aan. En die crimineel? Nooit wijs, jongen. Nou ja, maar is ik wel eens beroofd. Want dan was je in de trein naar het is. En dan niet vermerken. Bankpasje, paspoort, heel de hele prakken. Voetzie. Ja, ik snap net dat er niks van merkje. Ik bedoel dat ze mij nooit gebeuren. Hey, jongens, hoe over gebeuren bingen. Gary? Was het niet in haar band? Ja, lul mij nou maar. Dat is juist dat ik net aankom. En die leur die ben erin traint, die doet de hele dag net hoors. Dan breed ben je bij je. In Friesland bad ze de meesten net. Dat is ook nog maar net de wist van wijs, bent. Lauw, het is crimineler dan Amsterdam, even de statistieken. Onzin. Nou, dat is dat. Friesland boppen en Amsterdam in de groppen. Nou zo. Goed net jou ook, 14e uur.
hebben nodig in Friesland. Kom. Vies er net een beetje uitreun. Nou, maar ik heb nooit weten. Ja. Hoe kom je daar nou weer aan? Geleend van Benny. Huh? Tje, hier zit mijn Hildi. Onmogelijk om erbij te komen zonder dat ik het merk. Nou, en hier heb ik mijn paspoort. Paspoort? Legitimatieplicht. Bij u is in het dorp het elke niet wat we binnen, maar in Amsterdam moest je verplicht legitimeren. Dat is toch niet bij die. Nee. Oh. Nou, dan geven we bij het eerste station eruit en dan geven we linea recta waarom naar ons. Vient. Legitimatie, dat doet alleen nog maar bij verdachte types. Amsterdam zit vol met verdachte types. Elke Amsterdammer had er op zijn kerkstop. En dan moest ik goed op daar rijden. Want je bent er alleen maar uit om dit te naaien, te berouwen en te besodemieten. En net alleen dat er een die te verdacht uitshot. Want als dat zou weer, dat zo'n net zoveel slachtoffers wezen. Snap je dat? Ja, zo, hier heb ik mijn geld in. En dat zie ik verdedigen hier met alles wat ik in de belen ga. Pepperspray. Ik van Benny denk? Ja, wat er besteld via internet. Dat is verbinden. Doe de wet aan mij. Het gaat alle voor die eigen veiligheid. Boppen dat in Amsterdam bezinnen je wetten. Dit bestaat alleen de wet van de stritten. Zo, dit is niet in nog, maar meer verzekerd. Dus ja. Ja, en volgens mij ben je ook waarom? Oh. Nou, dan gaan ze direct niet doen. Elke 6 minuten moet horen. En dan in Amersfoort stappen. Mooi, dan nemen we die van Zijzoet aan. Wees niet wie, 6 uur 12, 6 uur 8, bedoelen. En je, we vinden Griffel een gezellig plakje om even wat te eten te hebben, no? Ja, en dan een kapitaal betaal je voor de dure leven, laat je zeker. En dan waarom rennen naar het station in donker. Nee, dan had je geen idee wat er je bad is aan staat. Toen nou, Ben. Nee, de wetenschap wie een dij Amsterdam en net een dij en een jong. Oké, 6 uur 6 dan. Zij is uitrijden. Ze was net gewoon zien hoe letten we hebben omvallen. Nee, want of we elkaar kwijtrijden, hebben we de meeste een perron dat we elkaar weg vinden kennen. We kunnen kwijtrijden nou. Ik vind het nou wat doen drills. Ja, hoe kan het nou? We kunnen elkaar toch in de gaten houden? Nee, ik vind het niet allemaal wat onsteld. 6 minuten of jouw einde discussie. Nou, dan maar we nou maar opzitten. Oh. Wat geven we nou? Kijk, worden. Dus dan moet elke keer dat bij de wijk weer binnen. Rustig, rustig, rustig. Nou, daar is de pot met mijn doosje. Kom jou hierbij. Heeft u misschien interesse in een gratis kopje koffie bij onze nieuwe koffieshop? Hey, denk zo dat wij achterlijk binnen, wij hoeven geen drugs. Kijk eens. Alsjeblieft. Dat je het om koffie bent. Zo, dit de dekmantel. Wegwezen. Kom maar, Jook. Waar is die koffiecompany van jullie eigenlijk? Onze nieuwe koffiecompagnie die is vlak achter u, de Haro. Oh. Ja. En verkopen ze daar ook drugs? Nee, mevrouw. Alleen koffie, thee, vruchtensap en muffins, dat soort dingen. Oh, dat zijn van die cakejes. Ja. Ja, en dan maken ze die cakejes zeker zo duur dat de koffie eigenlijk helemaal niet gratis is. Weet u wat, krijgt u er nog 2. Oh, Alsjeblieft. wat aardig. Dankjewel. Graag gedaan. Haha. En nog een fijne dag, hè? Ja hoor, dankjewel.
Hey. Als je enig idee wat mijn wie verkeerd is. Sorry, maar ik versta niet wat hij zegt. De dame die jij dat winkeltje hebt binnengelokt. Geen idee, meneer. Ik ontmoet zoveel mensen. Wat is dat drugshof? Moet u hier even op kijken. Welke is het dichtstbijzijnd? Het dichtbijzijnde, dan moet u die kant op. Dat ga je hem knap proberen. Traap het de politie hier nou in? Sorry? Nee, laat maar. Is je net nog een vrouw geweest voor een gratis kop koffie? Grijs haar, beetje half lang. Mooie vrouw voor haar leeftijd. Niet van hier, zie je zo. Do you want to order a coffee? Ik zie je met wief. Die is naar een museum. Het museum wat hier het dichtst erbij is. Waar is dat? Ha, kerel, dat is hier even verderop. Nummer 8. Oh, dank u wel. Goeiedag. Ik zie jij eens de nachtwacht. De nachtwacht? Neem je me een maling of zo? Wat doet u hier? Ik geef een rondleiding door het oudste stukje van Amsterdam. Ja, maar u bent toch die dokter uit het Medisch Centrum West? Dokter Erik, ja. Gewoon dat u dat nog weet. Wat doet u hier? Dat vroeg u net ook al. Kan ik ook aan u vragen, wat doet u eigenlijk hier? Ja, geen idee. Ik ben mijn vrouw kwijt. Die ken ik nog niet. En die zoekt u hier? Bent u wel eens op de Wallen geweest? Ho eens even. Wie denkt u wel dat ik ben? Het is een zonde om in Amsterdam te zijn en niet naar het allermooiste stukje te gaan. De Wallen. Als je nou aansluit, dan kun je mee met de rondleiding. Gaan jullie mee? Dankjewel. Dag, juffrouw. Ik zou eerst eigenlijk graag willen weten of er ook naar mij geïnformeerd is voordat ik naar binnen ga. Nou? Joukje Baas. En ik word gezocht door Beent Baas. Het spijt me. Nee? We zouden gezellig een dagje naar Amsterdam. Maar we zijn elkaar op het stationsplein al kwijtgeraakt. Oh ja, je heeft er geen telefoon bij zich? Nee, wij wonen op een dorp. Daar is het zo klein, dan hoef ik maar te roepen. Heeft u iets afgesproken voor als jullie elkaar kwijtraken? Ja, maar dat is pas op het eind van de dag. Nou, ik zou zeggen, geniet er dan maar van. Het is toch niets met de man de stad in. Nee, ik mag hem eerst vinden. Dank u. Ja, dit is een theatertje waar ze toneelstukjes opvoeren zonder tekst in allerlei variaties. En, we gaan hier een wetenschappelijk bezoekje brengen. Ik heb plaatsen voor jullie gereserveerd, dus we gaan. Ga je ook mee? Loop maar, hoor. Nee, ik wacht wel even buiten. Beetje in de frisse lucht. Ik word dan een beetje benauwd van die donkere ruimtes, dus ik wacht even even. Ja. Zie je zo.
Heb je een boterham over? Wat? Een boterham. Lekker. Gekookte worst. En met roomboter. Tijd niet gehad. Ben je al geweest? Ho, even. Ik ben getrouwd. Dat zijn alle mannen die daar komen. Daar komen ze juist voor. Omdat een vrouw er geen zin meer aan heeft. Of dat ze uitgekeken zijn op een vrouw. Ik wou dat mijn vrouw nog had. Ik heb helemaal niemand anders gewild. Oh. Is uw vrouw dan... Overdosis. Dat gebruikt al 10 jaar. En met name geen risico's. Maar dat kwam echt wel door die doop. Maar ja, ik kan moeite leverancier aanklagen. Ik ben zelfs een tijdje gestopt. Oh? Maar zonder Lisa is de realiteit wel erg rauw. En gebruikt u al lang? 25 jaar. Waarheen? Dat kost een heel kapitaal. Ach, ik ga mijn dagelijks met de dom. Ik stebbel hier en stebbel daar. En dat verkoop ik weer. Fietsen, autoradio's, cd's, bakken koffie, vlees van de supermarkt. En verder bedel ik wat. Een roodje hier, een roodje daar. Ik zou het liever niet doen. Maar ik weet niet hoe het anders moet. Maar goed, ga eens aan het werk. Bedankt voor de boterham. Gebruikt u man medicijnen? Nee. Hoezo? Nou, als ik een opsporingsbevel uit laat gaan, moet ik wel een goede reden hebben. Nee, hij kent de weg hier niet. En hij voelt zich hier ook beslist niet op zijn gemak. Wat ik graag zou willen is dat u naar hem uitkijkt. Maar hij is niet geestelijk in de war, niet dementerend. Hij weet hoe hij heet, waar hij woont en hij heeft geld bij zich. Ja. En hij heeft een horloge om en hij weet dat hij met u heeft afgesproken op het meeting point op het Centraal Station. Ja. Ja. Tenzij ondertussen zijn hersens zijn ingeslagen en hij dat vergeten is. Als dat zo is, dan zie ik u na 4 wel weer terug. Mevrouw, Amsterdam heeft een naam, maar geloof me, het valt hier allemaal best wel mee. Geniet u nou maar gewoon van uw dagje uit. Uw man doet waarschijnlijk precies hetzelfde. Nee, dat denk ik niet. Ik ken mijn band. Zo, chillig. Hé, hey, gozer. Wat mag het zijn? Nou, ze willen je nederwerm maar dat denk. Ah, eindelijk een man met smaak aan de bar. Kijk eens. Fries broodje op, walnorenbroos en sieren. En boenje terug, us Iden, Del. Vleen op wij jong, het beste land van Ede. Het Friese land vol Ede en Rom. Kijk eens aan, en Berenburg. Kijk eens. Alsjeblieft. Friesland, het beste wat Nederland te bieden heeft. Daar heb ik niets aan toe te voegen. Op Amsterdam. Zo. Zijn we hier aan de Hoesiroop? Heerst er weer een griepje? Waarom? Dat is waar. Jij ziet helemaal niet ziek uit. Integendeel zelfs. Als dat door het spul komt, dan ga ik ook wel een glaasje proberen. Een glaasje voor de dame. Een glaasje voor de dame. De naam is Robijn. Baas, ben je baas? Hallo. Zullen we proosten? Ja. Oké.
sorry, ik ga me verzinnen. Het vergist. Oké. Ik begrijp die mannen wel. Ik ben ook jong geweest. En ik ben tenslotte ook een man. Ja, je bent niet de enige. Ja, ik weet wel eens dat vlees een beetje zwak wordt. Hè? En zo'n dame, nou ja, weinig ombollingen, anonieme, heldere afspraken. Hè? Maar ik ben meer een man van de romantiek. Maar je houdt wel van een fleurtje, toch? Ja, die wilde haren raak je nooit weer kwijt natuurlijk. En dat is ook onschuldig, maar ik zou nooit te ver gaan. Begrijp je? Nou, Robijn is best wel een lekker ding, toch? Is zij ook een... Ik dacht dat je er nooit achter zou komen. Ah, natuurlijk had ik dat door. Hij eigenlijk Rob, net als ik. Travestiet. Heeft nog zo'n rol erop hangen. Dit is absoluut de laatste, want ik moet weg. En het was een geweldig schip, joh. En dan ging je dan meer over die Friese wateren. Dat sneed die Friese meren zo in tweeën. Dus ik had hem nooit moeten verkopen. Wij gaan een keer te varen met mijn boot. Dat lijkt me goed. Oh, gaat het? Dit is alles wat ik heb. Mijn vrouw heeft het geld. Wat staat er op de rekening? Twee overnachtingen en een boottochtje in Friesland. Vielen dank, beste vriend. Bon chance. Ik loop wel even een stukje met je op. Ik laat je wel uit. Ja, ook. Wat ben ik blij dat ik dat wist, joh. Heel hard. Hij is toch wat bedeeld. 50 euro of zo. Ja. De ene helft voor jou en de andere helft voor de barman. En zeg maar dat is een bootreisje even zo goed nog kan krijgen. Dat zal ik doen. Beent? Ja. Bedankt. Dag Wind, je bent een leuke man. Ja, ook. Het is net wel zo tocht, ja. Nee. En ik rook net wat ik rook. Nee, dat is alle travestieten, ja. Die ben wat doet met die luchtjes en zo wat. Ja, ook ik zwaar het hier, wie nep, het weekend vrouw. Hè? Bij alle toeristen die draaien erin. Tje, als je een beetje showgast op meesken, dan haast het gelijk terug. En wees eerlijk, ja. Is dat wat, jong? Berenburg ben je. Ik ben in Berenburg. Dat is chonks naar drank. Dat bist de dronken, do. Dat wordt het met dronken van. Ik ben nog een beetje vol. Hè? Ik ben wat vol in de Belg. Geef mij maar Amsterdam. Dat is mooier dan Parijs. Geef mij maar Amsterdam. Met z'n mokum en het ei. Liever mokum zonder poen dan in Parijs met 1 miljoen. Geef mij maar Amsterdam. Man, hou op van al ja.
Klaverjasschap op beneden ging een weekje naar Parijs op de contributie te verteren. Om elkaar laat al maanden voor de tijd is een eentje Frans zitten te leren. Drugsmokkeljetta uit Verline. 1 keer per dag een controleerde portie heroïne. En de broekers kunnen normaal leven leiden. Zonder stellerij, zonder oervallen, zonder bedelen. Beste baas, boppenbaaslezers. Junkies binnen echt meesken. Meesken, die als jou en mij. Meesken die het verlet hebben van warmte, van een hoes, van een weef en een goed stuk eten. Junkies binnen de slachtoffers van de organiseerde misdaad. Dat binnen de mensen die het veroordeeld worden moeten. Dat binnen de dealers en de patjepeers. Dat binnen de mensen die het wij vervlokken moeten. Ja ook? Wat zei ze van mijn eigen column? Hield dit net. Dat vind je netter, een travestiet. Zeg mij een brastwezen wat het hier. Van mijn partij is een brasten en een piemel en een stagelijk. Ik ben blij dat wij weer in ons eigen Friesland weer waarom beginnen. Ik had gewoon met Amsterdam en mijn dij. Hè? Wel, pot voor Jan Hinnekont. Het